dat jullie weer naar ons filmpje kijken. Vandaag is het weer de eerste dag van de nieuwe week. En wie weet nog hoe die dag ook alweer heet? Ik heb hier het plaatje bij me van in de klas. Goed zo, de eerste dag van de week, dat is de maandag van de maan. En hopelijk hebben jullie toch allemaal een leuk weekend gehad met mooi weer. Wij hopen dat nog steeds alles goed gaat met jullie. En we hebben gelukkig al veel foto's gekregen van kinderen die heel hard aan het werk waren. Dat vinden we heel leuk om te zien. Wil je zelf jouw foto terugzien? Dan kijk even op Easy, want daar hebben de juffen alle foto's opgezet. Vandaag heb ik een boekje meegenomen om aan jullie voor te lezen. En misschien kennen jullie het boek wel al, want die stond al in de klas toen we de laatste keer op school waren. Op het boek zien we ook allemaal letters. En daar staan letters op die we al een keer geleerd hebben. Wie weet nog hoe deze letter ook alweer heet? Goed zo, dat is de T. En de T is van bijvoorbeeld Tarek bij ons op school. En ik zie nog een letter die we al hebben geleerd. Deze letter, hier zien we de S. Wat goed. Eens kijken welke we nog meer kennen. Oh, de laatste letter. En dat is de N. Van Naomi of van Nicolai. Heel knap. En het boekje heet Dottie's Eieren. Dus de kip die hier ligt, dat zal wel Dottie zijn. We gaan eens even luisteren naar het verhaal. Dottie is zo blij en trots. Ze heeft een nest eieren gelegd. Voor de allereerste keer. Ze zijn lichtbruin en mooi glad. En ze glanzen prachtig. Eigenlijk zou iedereen ze moeten zien. Dottie stapt naar buiten en ze kijkt in het rond. Waar is Eend? Zij is mijn beste vriendin. Dus zij is de eerste die mijn eieren mag zien, zegt Dottie. En hier zien we Dottie. En daar stapt ze uit haar hok op zoek naar Eend. Kijk, en hier zie je al een beetje die mooie eieren liggen in het hok. Op een drafje loopt Dottie naar de vijver. Ha, Eend! Kom je naar mijn eieren kijken? Ik heb ze pas gelegd en ze zijn zo mooi. Nee, ik kan nu niet met je mee, zegt Eend. Mijn kleintjes die leren net zwemmen. Dottie kijkt naar de eendjes die vrolijk in het water spetteren. Ze is nog steeds wel heel trots op haar prachtige eieren. Maar die donzige eendjes, die zijn ook wel heel leuk. Kijk, en hier zien we Eend. Zij was de beste vriendin van Dottie, hè? En Eend, die heeft kleintjes gekregen. Eendekuikens. Een heel klein beetje minder blij loopt Dottie verder. Ha, daar is Varkje, denkt Dottie. Ga jij met me mee om naar mijn eieren te kijken? Maar Varkje hoort Dottie helemaal niet. Vijf vrolijke biggetjes krioelen knorrend van plezier om haar heen. En Dottie denkt aan haar mooie eieren. En ze kijkt naar de friemelende biggetjes. Wat zijn ze grappig, denkt Dottie. Kijk, hier zien we het hele grote varkje liggen. Met vijf biggetjes. Tel maar mee. 1, 2, 3, 4, 5. Die zijn wel heel schattig, hè? In de wei staat schaap. Hallo, roept Dottie. Wil jij misschien mijn eieren zien? Ik heb ze pas gelegd en ze zijn erg mooi. Nee, ik kan nu niet weg, zegt schaap. Ik moet op mijn lammetjes passen. En Dottie kijkt naar de huppelende lammetjes. Ze maken de gekste sprongen. Toch zijn mijn eieren echt heel mooi, denkt Dottie. Kijk, en hier zien we het schaap met het lam. Misschien hebben jullie ook wel eens echte lammetjes gezien buiten. Die zijn leuk, hè? Dottie gaat maar weer naar het kippenhok terug. Kijk! Komt hond aan. Ze loopt te wandelen met haar pups. Wel zeven kleine hondjes. Wil jij misschien, begint Dottie.
Maar hond heeft alleen maar oog voor haar jonkies. Dottie kijkt de huppelende hondjes na. Ze voelt zich eigenlijk helemaal niet zo blij meer. En daar zien we hond. Met de pups. Daar maan ze mee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pups had hond. En ze zijn bijna net zo schattig als de pup van Jantje, zie je dat? De deur van de koestal staat open en Dottie kijkt om het hoekje. Misschien wil Koe wel eventjes komen kijken. Hé, Koe, kom eens hier. Ik moet je wat vertellen. Sst, fluistert Koe. Niet zo hard praten. Je maakt mijn kleintje wakker. En ze knikt naar het stro. Vlak naast haar ligt een kalfje te slapen. Wat is het lief, Dottie zucht. Kijk, hier zien we de koe met het slapende kalfje. Dottie loopt naar het kippenhok en ze kijkt naar binnen. Daar liggen haar eieren. Lichtbruin, mooi glad en glanzend. En toch zijn het prachtige eieren, zegt Dottie tegen zichzelf. Ze liggen alleen zo stil. Hier zien we de eieren. Zullen we eens tellen hoeveel eieren het zijn? Tel maar mee. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eieren. En wie heeft een idee wat er dadelijk uit die eieren komt? Dat is spannend. Dottie klimt het hok in en ze gaat op haar nest zitten. Maar dan krak hoort ze. Wat is dat nou? Kijk, Dottie schrikt zich een hoedje. Oh nee, roept Dottie verschrikt. Nu heb ik ze ook nog gebroken. Mijn mooie eieren, helemaal kapot. Grote tranen rollen over haar wangen. En ze spatten op de eieren. En de barsten worden groter en groter. Kijk, en elk ei zit er nu ook nog een barst. O jee, wat is Dottie verdrietig. Plop, hoort Dottie. Een geel donzig kopje komt er uit het ei tevoorschijn. En nog één, en nog één. Opeens is het nest vol kuikentjes. Piep, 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 hoort Dottie. En stom verbaasd houdt ze op met huilen. Kijk eens daar wat er uit die eieren is gekomen. 6 lieve kuikentjes. Wat zijn ze prachtig geel haar kuikens. En wat zijn hun veertjes zacht. Eigenlijk zou iedereen ze moeten zien, denkt Dottie. En trots stapt ze over het erf met haar kleintjes achter zich aan. Alle andere dieren kijken naar haar. Kijk eens, nu is ze niet verdrietig meer, hè? Daar loopt Dottie. En hier zien we al haar kuikens uit het hok komen. Nu kijken wel al de dieren naar de kleintjes van Dottie, hè? Wat een schatjes, roept Eend. Net zo donzig als die van mij. Kijk eens hoe ze door elkaar krioelen. Precies mijn biggetjes, knort Varken. En ze zijn even speels als mijn lammetjes, vindt Schaap. Je kunt met ze gaan wandelen, net zoals ik met mijn pups, zegt hond. En weet je wat zo fijn is, vraagt Koe, als ze zo lekker dicht tegen je aankruipen, zoals mijn kalfje dat bij mij doet. En Dottie, die is zo blij en trots, dat ze helemaal niks meer kan zeggen. Kijk, daar kijken alle dieren naar de kuikens van Dottie. Weten jullie nog hoe de dieren heten? Hier zien we het schaap en de hond, het kalfje, dat was de koe natuurlijk, en het varken en eend. Kijk allemaal naar de kuikens van Dottie. Ik hoop dat jullie het verhaaltje leuk vinden en nu mag je in het mapje van het huiswerk kijken wat je na het lezen van het verhaal mag doen. Heel veel plezier en ik hoop dat we jullie heel snel weer zien.